zingen over tanden. Over hoe je ze moet verzorgen en hoe je ze sterk en gezond houdt. Maar Elmo heeft geen tanden. Zie je? Dus doen we net alsof Elmo wel tanden heeft. Zijn jullie er klaar voor? Elmo wel. Oh, hallo namaak Elmo. Hallo echte Elmo. Waar lacht de echte Elmo om? Nou, die tanden. Maar het is je eigen verbeelding. Oh, tjonge. Nou, Elmo heeft maar een grappige verbeelding. Gaat echte Elmo nog zingen of niet? Oh, oké. Elmo gaat nu zingen. Mooi. Vooruit. Had Elmo een gebit? Nou, dat poetste hij heel zoet. Elke ochtend en ook 's avonds poetste hij zijn tanden goed. Zowel boven als beneden bleven zijn tanden mooi en wit. In de hele wereld zag je nooit zo'n gaaf en schoon gebit. Had Elmo een gebit? Had hij altijd groente en fruit? Heel veel wortels en ook appels. Ja, hij komt er rond voor uit. Want veel groente en veel vruchten is goed voor je gebit. En je tanden en je kiezen zijn je kostbaarste bezit. Had Elmo een gebit? Nou, geloof me, het is waar. Ging hij altijd naar de tandarts, zeker 2 keer in het jaar. Had Elmo een gebit? Luister goed wat hij hier zegt. Zal hij zich goed verzorgen? Hij belooft het je oprecht.